Yes, tof dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van Bakdruk met Vrouwen. Vandaag ben ik met Cassidy. Cassidy kennen jullie van, in ieder geval die moeten jullie allemaal kennen van Take Me Out. Ja, kijk, Take Me Out. Take Me Out, vertel, hoe ging dat? Wat is jouw ervaring met Take Me Out? Ja, het was wel een leuke ervaring. Ik heb het wel echt leuke meiden, dat ook. Ja, dat was natuurlijk niet mijn type man wat naar beneden kwam. Nee. Had ik ook niet verwacht, ik had duidelijk aangegeven. Wel brede mannen en bijvoorbeeld tattoos, ja, dat was er helaas niet. Maar ja, ondanks dat heb ik wel een leuke ervaring gehad. Ja, ik denk dat ik ook heel veel nieuwe mensen leren kennen, denk ik. Ja, toch? Ik heb nieuwe mensen leren kennen. We hebben ook een Facebook gehad na Take Me Out, met z'n allen bij elkaar gelopen en zo. Dus, En nog contact gehouden ook met veel mensen? Of? Ik denk dat ik nog echt duidelijk contact heb, veel met 3 meiden, denk ik. In totaal, maar de rest is allemaal niet echt contact. Nee. En was het natuurlijk, wanneer was gisteren ergens in? Ja, klopt. Ja, gewoon voor een paar dagen na mij, dus het is dubbel feest. Zaterdag feest, hè? Ja, zaterdag heb ik wel een feest. Kleine, hebben we even een klein feestje. Take Me Out, hoe ging hoe voelde dat achter de schermen gaan en zo? Kan je er wat over vertellen? Ja, het was allemaal zo gehaast. Je moest echt snel omkleden en je moest... Eén dag was dat gewoon? Ja, het was gewoon echt 8 uur dat je daar stond. Mm-hmm. Dus je was echt 8 uur lang bezig en je moest 8 uur lang op wakker staan. Je kon het niet even uitdoen, weet je wel. Je had maar echt korte tijd. En daarna was het weer dat je dan bijvoorbeeld als je een pauze had, was het ook weer echt dat je een uur pauze had. Dus dan was het ook weer heel lang. Ja, Dus dat vond ik wel iets minder natuurlijk. Achter de schermen was wel iets... Ja, niet zo fijn geregeld, zeg maar. Nee, het was wel chaotisch, zeg maar. Ja, het was wel chaotisch, ja. Dat wel. Maar als je achteraf kijkt naar jouw journey van Take Me Out, dus hoe dat allemaal is gegaan, zou je het dan nog een keer doen? Dat denk ik niet. Ik denk niet dat het echt een tv-programma van mij is. Want hoe is die Rick in het echt? Die Rick is heel vrolijk, heel spontaan. Ja, dat is het dan? Okay. Ja, wel echt druk en zo, dus ja. Dat is wel top. Hey, en ik heb natuurlijk ook wat spullen voor jou meegenomen. Kijk even. Die is voor jou. En deze ook. Kun je helemaal meenemen naar het zuiden van Nederland. En wij gaan natuurlijk eventjes een pre-workoutje nemen. Want we gaan natuurlijk even trainen. Kijk even die klopfeest die daar aan heeft. Helemaal top. Watermeloen. Oké. Watermeloen. Weet je wat? Ik gooi hem gewoon in je mond. Nee jongens, dat is te veel. Nee, een klein beetje. Oké, wacht. Pakken we er water bij? Tuurlijk. Oké, water bij? Dat is niet, doe ik minder. Okay. Dit is voldoende. Deze man wil ik druk wel. Dit is voldoende. Nou, druk is salsa. Oké. Jij gooit al eerst water in je mond en dan? Ja. Okay. Ja. Die 2? Nee. Ja. Ja, top. Nou, dan neem ik er ook natuurlijk een. Wacht. Niet verkeerd. En vandaar kun je ook lekker zelf scoepen met je eigen pot. In Brabant. Hè? In Brabant is het gezellig, toch? Ja, dat is wel echt. Dat zeggen ze toch? Het is wel gezellig mensen, ja. Dat wel. Een feesten. Ik ben benieuwd zaterdag. Ja, dat gaat wel leuk vinden, dat wel. Ik heb er wel zin in de verjaardag. Dus, Clubje, de horeca is weer open, dus we kunnen weer helemaal. Kunnen we helemaal gek gaan. Maar sport, wat doe je zelf? Heb je veel gesport? Ik heb wel af en toe dat ik sport om mijn energie, zeg maar. Het is echt voor mijn energie. Want ik heb echt momenten dat ik heel druk ben in mijn leven. En dat is dan 2 maanden. En dan daarna in 1 keer heb ik dat ik helemaal niks meer kan. Mm-hmm. Dus dan ga ik wel even weer sporten om te zorgen dat ik weer energievol word en zo. Maar, dus je krijgt eigenlijk energie van die sport? Van de fitness, zeg maar? Of van de fitness. Mm-hmm. Ja, ik krijg zeg maar gewoon energie. Dus dat is zo. Ik denk dat ik 1 keer in de maand of zo sport. Dus ik weet sport echt niet veel. En zelf? Train dus echt. Hoeveel keer in de week bijvoorbeeld? Toen die tijd had ik denk ik 2 keer in de week. Had ik wel een personal trainer. Dat is wel beter voor mij, omdat ik zelf, als ik het zelf ga doen, ja, dan geef ik best wel snel op naar sporten als ik zo moe ben. Mm-hmm. Ja, ik heb wel iemand nodig die mij blijft pushen. Dat wel. Hey, en tatoeages, hoeveel tatoeages heb jij? Weet je, heb je bijgehouden? Ik denk dat ik een 29 heb, ja. 29? Ja, ik denk ongeveer. Ongeveer 29, ja. Ik heb echt veel tatoeages, ja. Maar ze zeggen toch wel eens van, als je eenmaal 1 tatoeage hebt, dan ga je helemaal los. Ja, dat is bij jou gewezen, hè?
begon bij mij bij een kleintje en toen zei ik nooit meer een tattoo, dit of dat. En voor je het weet zit er mijn lichaam vol. Dus, zo zie je het. Ja. Neem er geen één, of neem er wel één en dan ga je helemaal los. Ja, dan ga je helemaal los, mensen. Dus, ik denk dat wij even gaan trainen, want ik begin een beetje kriebels op mijn gezicht te krijgen. Jij? Ja, ik vind het wel warm krijgen. Ja. Nou. Wij gaan even lekker trainen. Blijf kijken als je niet wil missen. Let's go! Kerst in de gym even uit moeten kunnen nodigen, want ja. Kijk even, gewoon in de normale casual outfit. We gaan even bank drukken. Heb je wat bank? Nee, dus doen we de eerste keer. Ik heb het net al laten zien, dus ik heb er goed vertrouwen. Let's go, we gaan even kijken hoe het doet. A smile, big tits, bit lips. You know I'm the shit, never meant to this. But here in the club, I'm Miss Big Sis. Pretty girl, you're gonna miss this. I'm pretty, but you're never gonna fix it. Chasing my dreams, I'm on a mission. Only busy with my own business. So don't call me up when the club's hard shut. Don't waste your time dancing with a stranger. Yes, twee oefening. Achterkant van de rug. Dumbo rope. Ik ga hem zo laten zien. Elleboog naar achter. En we doen hem vanavond. A smile, big tits, bit lips. You know I'm the shit, never meant to this. But here in the club, I'm Miss Big Sis. Pretty girl, you're gonna miss this. I'm pretty, but you're never gonna fix it. Chasing my dreams, I'm on a mission. Only busy with my own business. So don't call me up when the club's hard shut. Don't waste your time dancing with a stranger. Oké, okay, en ook gaan we eten. We gaan even wat eten. Ik denk dat wij even wat gaan eten, jongen. Ja. Ik heb tijd hoe, jongen. Zo. Nou, wij gaan lekker eten. Later. Zo, we hebben onszelf snel opgekleed voor Cassidy, die ik, zoals je ziet. Ja. Zo, de, nou, dat heet niet. We gaan, we zitten hier dus bij Stage Kitchen. Hè? Ja, Stage zo? Kitchen, ja. Ergens hier zo in Zoetermeer. En we hebben iets, wat is dit eigenlijk, by the way? We hebben speciaal dessert gekregen voor mijn verjaardag. Ja, zoals namelijk jullie maandag jaren. Zal ik het proberen? Nou, jij mag eerst. Ik had gewoon een gezonde pokeball restaurant uitgezocht hoor, maar Kirsten die wilde natuurlijk even een taartje eten. Maar ja. Ik heb natuurlijk via mijn story natuurlijk wat vragen kon die stellen aan Kirsten die. En er zijn een aantal binnengekomen hoor. Wat vond je van de meiden van Take Me Out? Wat vond je van zeg maar, je concurrentie, zeg maar, laat ik het zo zeggen. Nou ja, voor mij was het niet echt concurrentie. En dat bedoel ik niet gemeen natuurlijk, nee. Maar ja, het waren wel supergezellige meiden en er was echt een gezellige sfeer en er werd ook wel echt wijntjes gedronken en het was wel echt een feest achter de schermen. Mm-hmm. Dus ja, daar kan ik wel zeggen dat het echt wel top was eigenlijk. Dus, maar heb je ook van de meiden bijvoorbeeld nog contact? Ja, ik denk met drie meiden zoiets dat ik nog wel echt contact heb, maar met de rest niet, nee. Nee. Ah. Nee. Op zich, jij hebt wel weer contact op, ja toch? Ja. Even kijken hoor, wat vond je van de, even kijken hoor, in de opgenomen, is het in één dag opgenomen? Krijg je hier een vraag? Nee, het is niet in één dag opgenomen, we hebben meerdere dagen gekregen en dan werd er 8 uur op een dag gefilmd. Dus je stond ook echt gewoon... Echt en dan moest je weer omkleden, snel papap. Ja, meestal in het midden kleed je je eigen om en dan heb je eigenlijk 2 afleveringen. En dan kleed je eigen om en dan ja. Ja, en je hebt ook, even denken, je staat ook de hele dag wakker en zo, toch? Dus het is wel zwaar, maar ja. Nou ja, jij zat de hele tijd. Ja. Ja, jij zat boven. Ja, toch? Ik ga sowieso even het linkje van Take Me Out, welke aflevering moeten ze eigenlijk checken? Jij was 1 aflevering? Ik ben aflevering 1, 2 en 10 en 11 en 12 als het goed is. En dan 12 ben ik eruit. Oké. 12, nou jongens, 12. Ga checken op Videoland. Ja, alleen Videoland, hè? Oké, okay, ja. Nou, wanneer is het opgenomen? Wanneer waren de opnames eigenlijk? Ik denk nou half jaar, nee, ik denk 5 maanden geleden, zoiets. Ik denk, ja, ongeveer. Voor ongeveer een beetje... Ja.
Maar ik weet zo niet welke maand heb ik even niet, ja, dat kan ik zo niet zeggen, maar het was wel 5 maanden geleden geweest. Okay. Dat was snel gaan dan, hè? Ja, het was echt snel gaan. Heb jij een van de mannen nog gesproken na Take Me Out? Ik heb nog wel wat mannen gesproken, gewoon als vriendschappen. Mm-hmm. Maar op liefdesgebied, nee. Nee. Maar zou je het aanraden? Voor Take Me Out om liefde te vinden? Ja. Ja, weet je, dus ik vind zelf dat het moeilijk is om in 2 minuten echt je ware liefde te vinden in een speeddate. Maar het is wel echt gezellig om te doen en je leert ook wel echt nieuwe mensen kennen, dus ja. Ik heb wel gelachen. Ik heb een paar afleveringen gekeken en dan zie je echt die dates. Het gaat echt ploep, en dan is het klaar. En we kijken de laatste. Wat vond je van de meiden? Waren die de concurrent, zeg maar? Het waren concurrenten van je, maar heb je er een paar nog als vrienden of... Ja, 3 heb ik gewoon. Ja, 2 denk ik dat ik echt kan zeggen, zijn wel gewoon vriendinnen van mij geworden. Ja. En de rest is gewoon echt van ja, die ken ik en hoi en doei. En het is niet dat je denkt het is vriendschap of zo. Nee, want ik zag nog wel een paar meiden van Take Me Out voorbij komen. Die zaten dan, die gingen dan elk weekend naar een bepaalde club in Amsterdam en zo. Ja, nee, daar ging ik niet mee natuurlijk. Nee, die weet je wel, dat is Nikita of zo was dat. Ja, ik weet niet alle namen. Nee, ik ook niet. Maar ik zag het voorbij komen, dus ik dacht misschien ben je ook een keer uitgenodigd. Oké, tof man. Nou, ik denk dat wij de toetje even verder op gaan eten. Ja, ik sowieso. Jij, rustig aan. Je moet wel een beetje wat voor mij bewaren, want anders dan is dat toetje zo. Hey, vonden jullie dit nou een leuke video? Laat het natuurlijk sowieso even weten in de beschrijving. Laat natuurlijk even een, hoe moest je doen? Blauw duimpje achterlaten? Sowieso toch? Ja, sowieso even een goed duimpje achterlaten. Abonneren. Lijkt me wel. Ik zet sowieso, ik heb hier nog een keer Cassidy, haar Instagram, die komt hier even links onderin. Kun je haar natuurlijk eventjes... overal op zoek, volgen, weet ik het wat, TikTok, alles erop en aan. En natuurlijk alles in de beschrijvingen, gaan we natuurlijk ook verwerken. Wil je nou meer zien? Tag alle dames met wie ik moet filmen en de gym in moet gaan. En ik zie jullie bij een volgende keer. Wij gaan even lekker eten. Don't call me up when the clubs are shut. Don't waste stranger every night.